niet die blauwe filmen. Het komt veel krapper door de wending dan andere ruiters. Gewoon omdat die galop van Zinneloord echt alles mogelijk maakt. Kijk ook hier. Het is allemaal kwaliteit die later in zijn internationale carrière hem zoveel sneller gaan maken dan andere hengsten. Ja mensen, daar mag u al eens een applausje voor geven wat mij betreft, want het is indrukwekkend. Dan gaan we de Kom Ivoso. Bij de hengsten qua bloed totaal anders opgebouwd. Kijk eens, speelt bij deze hoogte. Een applausje ook voor je vriendin Matthias, dames en heren. Oh. Kijk, kijk. Binnendoor. En die laatste. Zit al een beetje in de barrage van de PS. Zo, kan alles. Nou, ook binnendoor mensen. Hij is een fractie langzamer dan Marcel de Boer. Maar wint in deze wending. Dit is laatste kort. Gaat het goed komen? Nee, dat gaat niet goed komen. Maar het gaat wel goed komen, want het is een oog van de meester dat hij niet toerijdt. En dat hij rustig de tijd neemt om nog een keer te springen. En dat is de one and only Jurgen Vriending. Applaus! En die langgeleendheid van de vader, dat zie je terug. Bloedmooi hier bij binnenkomst, dames en heren. Mecklenburgse Maniacs Expectation, de zoon van Forever Escamino. Moet nog ik zei het, Expectation die vererft zijn donkerbruine kleur. Waarom? Net een vorige. Ja. Bij dit veulen, bloedige Merriok, waar Pure Blue denk prima op past. Noordhuis, Puerto Rico. Zag die imponerende galopade van Puerto Rico. Carrera. De huid van Tewaldine. En dat is Grand Slam, een zoon van Tycho. De huid van Tycho, sorry. Super jong, 3 jaar, veel maats, 1,68. Voordelend van deze Bretagne GDL. Ja. Nieuw. Madame Zanna Birkeland. Ze hebben al 3 jaar geleden richting de vaste dekkervlag €250. Is u verder klaar met de betaald investeren met de kiezen van boeken 2,8. Zeker belangrijk. Even genieten van Groenke 5-3-0 triple A. Mooi galopade de weg op. Groenke 5-3-0 triple A. Bedankt. 3,5%. 5 jaar geleden goedgekeurd voor de dekdienst met achterin cijferlijst de Tartboek. Een echte allrounder. Kijk naar het galopade. Ja, de wereld. Bij nog de Cycline de hoogste score van 2024. Imponerend, waande 10 jaar. Als het standbeeld staat hij daar. Super.
zone aanwezen voor de collega. Komt-ie, van de weg, 1, 2. Die kan op. Even rustig in. En dan pakt hij weer aan. Van aarde achterin. Een enorme ruimte in de voorbeeld. Straks nog de aankondigingen van mensen. Van de zoon van Lobby Vierling King. Aan de lijn van Vierling King. Vanuit de rust, vanuit de rust. Terwijl die ruimte in dan imponerend. Ja, extra, extra. Dit is voor. De kortingsregeling die meestal dus echt doet wat u weer mee zet. Kom maar meeklappen. Ah, we roepen. Voor deze is 10, 5, 0, 3. Eigenaar. Ah, dansend, dansend. Zet u op de muzikant. En van 19 jaar. Namen, 4, 9, 2. Zie dat u die nog laat zien. Mensen, mensen, worden aan. Namen, 4, 9, 2. Van Pensioen Veenstra, Jonas Sekstra, de eigenaar. Hier gepresenteerd door Iris Sekstra. Kijk dus van de kwaliteit die meekreeg van vader. Heel hard, goed staan, eigenaar. Volgende dames en heren, met het kampioenschap voor het beste beste. Meerdere schoolkampioenschappen gewonnen en winnaar geweest de beste in Leeuwarden. Hartelijk dus in alle disciplines. Friesland Shani, dames en heren, Haven Paal Linders, wereldkampioen. Op de manier zit Jan en alle wereldtypes in de maanden. Door daar te gaan samen met Simon Winterman de kampioenschap de vereniging van Zietuigen regionaal was kerstgemaakt. En de Nederlandse kampioen bij de KVS Hoogstgevaar competitie en overal dressuurbokaal. Dames en heren, het is allemaal familie van de one and only Nade 4, 9, 2. Dus zichtbaar bij Excelsior en zouden onderworpen van het NTV. De naam van Nade. We doen nog even mee. Met z'n allen. Harry, die handen, Olga. Daar is Simon Kamp. Voor de one and only Nade 4, 9, 2. Dit is mooi. Dit is dus een mooi. Moeder van de Eefke van Hielke is een halfzus van de Engelse Hekken. Neemt Maga van Hielke. Mano dus aangepaard met de Benny van Barney. En dan rijdt de Super Piet Jongas. Kijk naar de galopade van Mano. Ook weer een extra interessant is qua verandstappercentage. Zeer correct in die stand. In onderzoek rechts Alkmaars. Mano, weg, 4-1. Kom. Het ruimte. Na extra. Mooie techniek.
Ze waren hebben het gezien na de 4-2. Dan ben ik van de rechter 4-2 onder 3-7-6. Bij snel van de Academie Sint-Johannes gaat. Gaan we weer op stand bekijken. Wat zien we dan? Dan zien we Hoeksengst, de Moderne Gelijklijst. Een krachtige stap op dit moment. En die altijd meegaat in de kampioenskeuring in Leeuwarden 2022. Dan we hier de slechtste keuring, tenminste als we het net kan hebben. Dan ben je geweldig bij KFBS. Dan ben je een Nederlands kampioen, een Europees kampioen, maar je wereldkampioen. Dat werd hij 3 jaar geleden hier in dezelfde hal. Kijk het dan. Top, een stapje. Dames en heren, veel opwaartse beweging. Een prachtig wist. Geboren in het jaar 2012, 13 jaar. En wat een aanzien voor de toekomst. Hier is Ela met zijn 5-2-1. Ja, dat is hard zeker, dank u wel. Het gaat weer roeien uit, het gaat weer roeien uit. 7 top, dat is de kortste lijn richting de finish weer. Dan moet hij niet net de dolle afronden. De laatste lijn, dus je mag hem een beetje houden. En de eerste middel is genomen. Door zijn jeugd erachteraan. En hij gaat vooruit. Verliezen van de dames en heren, alle takken van de sport inzetbaar. Tweede middel afgerond, in de laatste, in de laatste. Geef eens een applausje. Laten we eens horen voor Johannes. Dat is die. Lieve distantie en extra onze Mennem Ander van Blomkeertje op de werkplaten. Met de twee aankondigingen van Henterland en de Engelwaarde die op de werkzaamheid. Deze man is gevonden met de blijfmaker van de lijn staan 8. Super. De Joyce krijgt die hand op elkaar voor een luchtje. Het kan niet. Mooi gewonnen dit. Prachtig point. In de hoofd. Helemaal. Blokbender. Alles erop en eraan. Als er is een maak van een lijst, heeft het bedrijf doorvoering. Kijk, 1 en dan een andere. Opening van de grond. Daarvan gelijk
Heeft hij de kracht al stoel laten zien. Het talent van de samenganger. De pirouette. Zijn lichte toer gepasseerd is nog één stap jullie hun plaats hadden in de stalling. Weer zo'n hele interessante wagenlijst. Alter 5-2-2. Dit is weer zo'n voorbeeld van de fietslijst van het jaar van de eerste dagen. Op deze muziek. En weer door. En eerst spreken we met veel plezier. Draf met veel succes, actief in het achterwiel. Dames en heren, onder de zaal, Martinez, 5, 3, 9. Jan van de Ouders. Nog geen maand oud. Kracht de hoofd erop. Type. Beweging. Toekomst. Freddy Koenhoff, de vanger van de jongens. Beschikbaar met Exxon Gasteland, Oude Wikken. Jury, wat vonden we van de tweede veulen van Martinez? Doorstaan, dames en heren, tot het FBS. We bewegen het samen onder deze Sieben 547. De mening van de sportdienst Alpen 6-8 echt weer samen met het Sieben 547. Brengen ze ons seizoen met... Dames en heren, jongste van